was in mijn jeugd echt extreme Elvis fan. Nummers als Hound Dog en zo. You ain't nothing but a hound dog. Ja, dat is gewoon een beetje de soundtrack van mijn jeugd. Als ik me rot voel, dan luister ik heel graag naar het album Blood on the Tracks van Dylan. En ja, eerste nummer, Tangled Up in Blue. Rain falling on the shoes. Heading out for the East Coast. Lord knows you paid some dues. Getting through. Tangled Up in Blue. Altijd een soort van driekwart van het nummer komen de traantjes dan. Maar als het album eenmaal klaar is, dan voel ik me wel weer wat beter. Mijn broer is de grootste Europe-fan die er is. Ik heb heel veel respect voor wat ze doen, maar de Final Countdown, goed, die heb ik vrij vaak gehoord. Als ik een meisje wil verleiden, ja, ik hou wel heel erg van die cliché, beetje soul, bijvoorbeeld het nummer For the Love of You van de Isley Brothers. I wanna be living for the love of you. Occasionally een klein D'Angelootje. Ik ben overigens ontmaagd op de White Album van de Beatles. Mijn eerste paar keren dacht ik dat het er een beetje bij zou gaan horen voor mij, dat ik alleen maar seks zou hebben op de Beatles. Ondertussen heb ik ook wel eens een keer seks gehad op andere muziek, dus. Ik ben dus heel erg van de albums en ik hou er ook heel erg van als een album van voor naar achteren gedraaid wordt. En als je me nu zou vragen wat wil je op je begrafenis, dan zou ik denk ik soort van mensen forceren om een volledig album van de Beach Boys te luisteren. Are meant for you. Meant for you. Als ik in een goede bui ben, dan mogen ze Friends luisteren, want dat is niet zo'n heel lang album of Pet Sounds. Maar voor mij mogen ze de dubbelaar, de Smile Sessions afluisteren. Ja. Yeah.